Marco van Basten wordt de nieuwe trainer van voetbalclub AZ. De haattrainer van SC Heerenveen en de Alkmaarders hebben een mondelinge overeenkomst. Van Basten volgt in Alkmaar Dick Advocaat op. Op de wijnterp bij Wienjewoord is van de man betiet een motorrieder om het leven kwam. Trots nog onbekende oorzaak rekken de man van de dik en botste het in een beam. Hoe de identiteit van het slachtoffer is nog niet bekend. Er zijn 15 maal aanhouden voor de rellen bij het Cambuurstadion op 1 april. Het gaat om ljouweters van Santje en zo'n 30 hier. Treien zitten nog vast. De groep drong maar geweld het stadion in en versteurde de training. De man woonde een verhaal helje bij trainer Dwight Lodewegers, die het naar SC Heerenveen gaat. De Frieske muntskot die in Utrecht voen is, had een verzekeringswaarde van €250.000. Op de 44 munten nu de Sande eeuw na Christus, die een beeltenis van een koning en in grote letters Dorenstad. Dat wie een wichtig plak voor onder oren de Frieske koningen Redbad en Oud Gilles. Joen en vannacht 4 graden, het is heel bewolkt en droeg, de wind komt uit het noordwesten. Morgen komt de wind uit het noordesten. De zinnen kan erbij komen en het wordt 14 graden.